Nije weekend is het Safir. Dan kiezen wij de nieuwe Tweede Kamer. En voor deze verkiezingen gaan wij dijvregen wat tono wichtig vindt. En daar kwamen deze 4 onderwerpen uit. Waarvan wij voor die uitziekje hoe het er vast zit in Friesland. Maar het Europese gearworking. De drones in Polen, Kopenhagen, Aalborg. Zelfs weer er dan sprake van 2 jonkjes die dan in Nederland even aan het spioneren werden van de Russen. Dan denk ik, hallo, hoe dichtbij komt dat? Het is nou, en dat is het waanzinnige, het is nou als zit ik zelf in een geschiedenisboek. Wij sjuggen oorlog op ons continent. De VS die een autoritaire staat wordt, ja, dat is dramatisch. Nederland is een heel liets land in een hele grote zee van allerlei orenlanden. En wij jaren bij de Europese Unie en wij jaren bij de NATO, zeg maar. Dus dan denk je van, waarom gaat het daar nou net oor? Likas Ellen hebben meer Friesen zwagen over hoe wij in Europa gearworkje maaien waren. Zo schreeuwt Alexander van 34. Het is 19 uur rijden en je zit aan het front. Ik ben gefrustreerd dat er nauwelijks over wordt gesproken in het nieuws of door de politiek. En schreeuwt Maurits van 69. Europees doen en denken en waarden en normen moeten het uitgangspunt zijn voor onze bestaanszekerheid. Ik denk dus dat we daar in principe meer in mogen investeren. Maar ook weer niet zoveel meer, want ik denk dat het op dit moment wel goed is, zeg maar. Ik ben zelf niet echt een voorstander van hoge defensiebudgetten. Maar goed, de afgelopen tijd is het toch wel een noodzaak voor mij voor enige defensie. Dat zou natuurlijk wel gewoon kunnen verdedigen. Ik vind het wel goed dat je samenwerkt met andere landen, maar je moet wel je eigen land blijven, zeg maar. Ik vind wel dat de cultuur van Nederland er soms een beetje afgaat dat het helemaal internationaal gericht wordt. Dus dat vind ik aan de andere kant wel jammer. Maar hoe sjoggen we dit soort gearworkingen waarom in Friesland? Friesland is vanzelfs maar een lietse regio. Maar toch is in uw provincie wel wat te vernemen van uw band met Europa. Zo binnen er vanzelfs Friesen actief in Brussel, het klopje in het hart van de Europese Unie. Friesland is op dit stuit met Raquel Garcia Hermida van der Wallen vertjentwürdige in het Europese parlement. En ek is er omdenken voor Frieske belangen toch lobbywerk. Nou, stel je voor je hebt naar je stadion van Cambuur. Stel je voor dat de directeur van FC Groningen nou bepaalt hoe dat eruit komt te zien en welke liedjes er worden draaien. Dat wil je ook niet. Ek via het bedrijfsleven rennen er lintjes Europa in. Een soort Frieske bedrijven handel je met het buitenland en dan vooral met Europese landen. En via wij het meeste geld dat daarmee verdiend wordt, komt verrekking van bedrijven die machines en transportmiddels exporteren. Maar een groot part van de zwaargen spitsen hem toch sta op defensie. Bij de recente oorlogen in Bigeliks Oekraïne en Gaza leidt er een groot vergrootglas op gevaren van buitenaf. En ook de onversisbare invloed vanuit Amerika onder Trump houdt vriezend waanden. Als je met Amerika zaken doet, dan is het van belang, zit je in een nicheproduct op dit moment of zit je in de massaleveranties. En het massaproduct, daar gaan mogelijk wel wat grotere problemen ontstaan. Defensie kundige in maaien van dit jaar de uitbreidingsplannen aan. Zo komt er in Kolmenwaard een munitiedepot. En op de vleerbasis in Ljouwert staan strieljagers en drones en die worden geregeld inzet in NAVO-verbanden vanwege de Russische dreiging. Defensie had in Ljouwert zowat 1000 vrouwen en mooie onder het werk en dit jaar wie daar ook de grote NAVO-oefening Ramstein Flag. Het is belangrijk om te realiseren dat uiteindelijk alles wat we doen op defensie, en dat geldt ook voor deze oefeningen, bedoeld is om oorlog te voorkomen. Maar wat vinden de partijen nou? Dat is Josje. Zo schreeuwt D66. Te vaak verzanden we in Haagse regelruzies en blokkades. Dat kost tijd, geld en vertrouwen. De PVV wil juist meer macht naar Nederland waarom helje. We moeten niet nog meer bevoegdheden en miljarden overhevelen naar Brussel. Dus, nou wist wat meer over hoe het te vast zit met Europese gearworking in Friesland. Succes in het stemhokje dadelijks. Tjus!